Een paar weken geleden wie er een liedse ceremonie bij Us Mem. Het stoombeeld dat in 1954 maken waard als jiddy cadeau voor het doel 75-jarige Fries Grundfeest-stamboek. De gemeente Ljouwert heeft er een paar ledlichten op zet en dat waard viert. Us Mem is maken door Gerardus Jan Adema, die het net volle willen beleefd heeft om het mooitje ervan. De vakkers die hem de opdracht joegen weer net tevreden te krijgen. Dat was een hele moeilijke periode. Ieder wou eigenlijk zijn eigen ko weer die idealen. En daar kreeg men het probleem mee. Er stien enorme belangen op het spul. Een topbolsje bracht samen 100.000 goenen op in die tijd. Dus elk woer dat het beeld van de ideale ko op zijn keiliekjes zoer. Brais wie Us Mem doet het maken waard tot toch de tijd inhellen. In Amerika stien kei die twakkersevolle molken joegen. Dit weer doen de True Type, dit weer Us Mem in Amerika. Boy in de boer van Stienjes wie een van de man die het zin de triet inriert en met een aantal orenjonge boeren, toch stief aanhouden, de fokkerij een orenkant op sturen zoer. De ziektocht naar de ideale ko is nou in een enorme streamversnelling bedarren. Dit hier is gewoon de eerste ko in Nederland die tot 200.000 kilo melk geproduceerd heeft. En dat ben gewoon van die size van die melktankauto's vol. De doos met gouden keel wordt je wurg bepaald door genomics, DNA-onderzoek, keppelen on big data en de handel in embryo's. Technisch is het ook mogelijk op DNA-niveau het wezen van de ko te verhoren en nog meer aan te passen aan de wensen van de merk. De vraag is of en hoe vier de melkveehouderij daarin mooi gaan zal. Zo. Hey. Nou, dit is mooi. Nou, mooi. Ja. Jongen, Hoe is het, jongen? hartstikke best. Ja, is het goed had? En ik heb het boek. Oeh, Jawel. dat is helemaal mooi. Dit is hem. De huid van Us Mem. Oh, man. Er zit echt enorm veel fotowerk in. Ja, met dank aan de uitgever, hoor, want die heeft er echt heel veel energie in gestoken. Ja. Maar het is... en pa, met pantoffels. Ja, En dat is hier ook op het toffels. we hebben wel eens het idee dat hij mee naar bed ging. Ik denk het wel, ja. Ik denk het wel. Met stropdasje, hè, met vlindertje. Met altijd de vlindertje. Ja, de propeller noemen De we het. propellen. Ja. Dank je. Nou. En wat ook zo mooi is, omdat je dus de werken verdeeld hebt in uitsluiterwerken. Ja. Perfect. Tekening. Ja. Die kool, dat is eigenlijk het grote werk van een West. Dus opus. Een recensie uit de Italiaanse kranten van 54. En er was een man die zei van ja, Friesland moet dit beeld koesteren. Want wij hebben de Venus van Milo hebben wij in de stad. En hoeveel mensen binnen er op een foto komen? En waarom op het Zuiderplein nog? Ja, waar het broekt bij protesten en politieke partijen weer erbij. En dat hij altijd, hij had alle kleuren van een roodhondje. Het is echt, het is onvoorstelbaar. Roze ik. Ja. Ik heb net kinderen, hè? Maar al de verhalen die ik heb, de man weer integer, vriendelijk, nou ja, de woest zijn paken, hè? Wist je wel? Zo'n van een aardige man en die tiert voor die hier en dat klopt. Zie, er een timmerwerkplaats. Hierachter. Ja. Kunnen we daar naartoe? Nou ja, ze hebben geen hond, geloof ik, dus. Het is nu veel smaller dan als het was. En hier werkte hij heel vaak. Ja. En hier kwam op een gegeven moment die Nicolai uit Zwichum, die kwam hier met
een wagen met een code erin. In de Huizemelaan Op zondag werd er een werd een koe code, die werd hier daar naartoe gebracht. En toen moest pa met... En die scheet hier de hele boel erom. Ja. En deze boer die hier woonde was zwaar geïnformeerd en dat op zondag. Op zondag, dat is niet echt prettig. Dat was een hele moeilijke periode. Hoe zou... Nou, omdat de meesten, ieder voer eigenlijk zijn eigen kool, wie die idealen. En ze wilden een ideale kool hebben waar alle segmenten, eigenlijk alles, klopte. Hè? En daar kreeg men het probleem mee, want dan toch die nou heb ik het vuilkoor. Nee, Adam, het is net, dat skoft is net, en de aanhechting van de stut is ik net goed. En de horens die zitten net op een goede plak, die met ietsje heger. Nou ja, en de uien binnen het goed. Nou, dat soort dingen. Nou, en dat kwam net een hele tijd door, met het gevolg dat die kool natuurlijk steeds uitdroogde. Dus we moesten elke keer de hele boel weer horen. Nou, en ik als jonkje van 15 jaar, ik mocht van school au. En ik ging stretchen en dan lag ik in de werkplaats 's nachts. En ik hier een kapperspuit kregen. En elke keer weer nat houden en dan een ding onder het kind zetten, hè, dat hij dit dus net afvallen zou. En dan hoor je 's nachts gooien en je denkt, oh my god, er gebeurt weer wat. Nou ja, en ik de Nata en jou, wie het jaar eronder uitkomt. En dan te bedenken dat dan de oren daar weer een fokker komen zo om te zien. Oh, is het veroordeeld of zoiets? Ja, die mensen die werkelijk, die werden zo bewust van het feit dat een gedeelte van hun kool moest op die ideale kool. Hij pikte dat in de zin dat hij dacht, ja, ik doe het wel van hem. En als ze weg waren, dan dacht ik, nou, doe maar. Dan dacht ik, krijg me wat van mij. Maar het erfie dat hij daar trok spanningen kreeg in zijn leven. Nou, dan weer aan het werken en dan hoor je dan kwam het hem hartstikke de moel uit. Zo slim hier het. Want hij was zo overtuigd van het feit, nou is die mooi. En dan beginnen ze van, dit is net goed. Ja. En jou zeggen dat is jonkje. Ja, ik was er heel vol bij en ik had zo'n medelijden met die man. Want dan dacht ik, jongens, hou nog eens een keer op. Dat is een Super 8 film, die hij zo zetten op een DVD. Daar wisten we eigenlijk niks meer van, dat die makken weer op zich heel leuk, dat je dat weer om zou kennen. En dat ik met me weer eens een keer zag aan tafel met de broers. En nog een gedeelte dat hij met Willem Koopmans, de huisvriend van Hyde, even naar huis mem gegaan is. En die Willem Koopmans, wie ik natuurlijk wel een beetje een rustgevende factor bij mijn Hyde. Omdat hij verstand van komen had. Dus die zei al, dat is goed, opblijven. Net maar omkomen. Het was een heel fijn mens. Ook nooit eigenlijk kritiek op oren net. Ondanks het feit toen bij die co-situatie dat hij toch behoorlijk dwars gezeten was. En toch, nou ja, het is ook maar een mens, zei hij dan. Terwijl wij dachten, pap, nou 1 keer en dan... Hè? Nee, dat doen we niet. Nee. Alles slikken, verwerken en dan maar weer naar het volgende. Ik ben Jankie van Alweer. Ik hier de volgende hier ben ik toen naar school ging in Ilhout. Naar de gemeente HBS. En daar fietste ik daarheen en dan fietsen we bij de wassenaars langs. En dat was altijd een actie. Hè. De wassenaars in Jelsum, dat was dus in feite dus, een uithangbord. Dat weer een topvakker. Een topvakker. Ja. En dan kwam de Sjacht van Persie op bezoek hè. En de koningin wie daar toen. En tevens, dat was de glorietijd van het Fries stamboek. Maar die glorietijd hies je langste tijd hoorn. De meesten wonen net zien dat op oren plakken, orenrosten het volle beter dienen. Een paar jonge boeren, zoals Boy de Boer van Stienjes, hien de eigen al goed iepen en dien wat ze zelf dachten wat goed weer. Tjen de regels van het stamboek in en daar grote ergernis van de oude fokkers. En dat gebeurt gewoon heel legaal. Ja.
Toen bij het bedrijf overnamen door Sergi in Noord-Holland, onder andere, dat die keien daar meer melken joegen. Het Fries stamboek dat wij mochten geen bollenbroeken, maar zwarte plekjes onder een poort. Dat weer een haarafwijking en ik hier een heel mooi jong bolstation uit een hele heilige productiefamilie, maar 120 liter kei van de Ansjes in Noord-Holland. En ik denk dat die bollen wil ik broeken en die had als keeltje erbij halen, achter in de kofferbak. En die waren eerst net geregistreerd, maar later wel, hè? Maar eerst dat is het toen onpast. Er waren al je regels vroeger, ja, die belemmerend in feite om vernijing te wijzen. Die waren beschermend. Ja, dit is ook wel een hele harde map. Je hebt zo hier een foto die eruit valt. Dat is dus allereerste bollen een Halstenbollen die we kochten in Duitsland. Van Willem Schouwman, dat weer een bedrijf in Duitsland die de Amerikaanse kei kocht hier. En daar hebben wij hem toen bij halen. Weer een hele grote bollen, maar een groot skelet, mager. En die stier je bij u aan het zeuren dan. Hè? En dan de vakkers uit het beeld, die rijden je naar de langs en die tank je vrees bij u voor de ruiten. En dan zijn ze die bollen staan en dat weer een groot skarmenkel zijn. Dat weer een bollen van niks. Dat weer wien onder trouw. Maar dat weer een beetje gek of stekkerij van Jem komt? Ja, maar die bollen moesten al boeten staan. Ik denk, let me maar aan dik zetten. Ik ga er wel nog doen. Ik ben een beetje jong, ik ben een beetje beloren. Ik vond dat wel leuk. Hè? Ja, eerst gingen ze er wat willen om, maar later vonden ze het net zo leuk. Want toen in 76 weer een keuring. Toen gingen wij een groepje van 4 dochters van Theo op een keuring. En dat was een hele mooie kei. Het was in feite een van de mooiste groepen kei van Ian Bollen. En toen kwamen we orenboeren die zeiden, wij willen ook van die bollen hebben. En toen kochten ze de kei bij ons en toen wilden ze bolletjes hebben. En zo zijn wij vakker worden. Wij gingen net in de gaten dat is kei zo goed in. Maar toen weer een oren die zeiden, jongen, je hebt best de kei nog. Dit is bijvoorbeeld een foto van een maf van een koe. Die wie wel goed, die was vaak op een foto zet. Dit is een foto van de koe. En dit is de foto van een mem, maar het jaar van de mem. En hoe komt dat zo? Dus de koe die in Amerika en die hebben we uit embryo importeerd. En dat had een hele aparte dimensie. Nou, en daar zitten dus, daar kwam letter deze bol uit. Ik ben net de enige, hè. Hier de Hellinger die het ook. Klaas van de Ploeg. Antoni de Essen, Klaas van de Ploeg, een beetje letter. Siets van Essen letter. Maar er kwam toen een groepje, dat was groter. Maar wie die dat wie een mensen die hier niks te verliezen. Wij hier niet een reputatie. En dat is wel vaker in de maatschappij. Als je een goede positie had, dan ben je net zomaar wend om te verhoren. Want dan moet het al graag in. Je had vroeger wel boeren, die waren nog maar lietsboeren, maar die vakten een goede bol en dan waren ze bekend en dan deden ze een boppenslag. En dat was toch een soort charmante trek in het boerenleven, dat heel veel mensen aanspreken. En dan kwam Samanus Blind, die zei het met al je roos. En een van die exponenten van die mening was Andries Ozenga. Die is een periode overleden en die deed hetzelfde. En die zei het in een vergadering. En die had er echt in zijn stamboekvergadering uitgelegd dat die proeven, maar die USV in het buitenland, die vergelijkingsproeven, die kwamen uit Fries-Hollandse vee eigenlijk onderaan. En hij zei dat met oors. En hij vertelt erin dat verhaal dat hij zei dat vielen als vlokken in uw eigen kerken. Dat dien je net in zijn vergadering. Maar hij zei, ik ga trots zetten. En hij zei, de gevolgen waren eigenlijk toch wel een beetje dat die mensen die dan in kennis hebben uit de Friese boerenwereld en de vakkerijwereld, die zijn mij net meer dag. Ja, zo giet dat in die tijd. Maar de vrouw had verhoord. De digitalisering van informatie slacht een stik romantiek uit het boerenleven en de fokkerij waai. Maar biedt ik wel nieuwsgierige orenmogelijkheden. Wat die computer kan, dat kunnen wij niet. We vertrouwen op de hele fokkerij is op dit moment een stukje dat gebeurt via de computer. En daar zijn zoveel gegevens bekend. Dat is voor jezelf als boer niet te bevatten. Het leuke is nog, er komen nog zoveel informatiestromen. Nog maar de keuzes maken. En je show de verhoring in een merk om je heen. Hè? Dwarsomheid is het belangrijk, zon is het belangrijk. Hè? Er komen bepaalde eigenschappen van die melken die jou aanst misschien wel bepaalde gezondheidseffecten. En dan zou je dus de fabriek aanst met volle melken hebben die eigenschappen.
En die worden speciaal verwerkt. En je krijgt als een oren eisen op het gebied van voeding, weet ik zeker. En dan maken we als fokkerij, mooie kei, maar ook mooie voeding. Dat heel goed, op heel echt serieus rekken maar af. Toen ik in 76 op de landbouwschool gaven de koeien 4300 liter gemiddeld. En nu zitten we in Nederland op 8800 gemiddeld. Dan kun je zien wat die vooruitgang is in die 45 jaar eigenlijk. Dat is gewoon het hele verschil. En de koe is in principe, de buitenkant is hetzelfde gebleven, maar de binnenkant, daar is in principe heel veel aan veranderd door de selectie die wij gedaan hebben als boeren met z'n allen. En nu zijn we dan net, wat Boy ook zei en Jan, met die andere kenmerken bezig, met duurzaamheid, vruchtbaarheid, daar zijn wij nooit mee bezig geweest en dergelijke dingen meer. Want nou zie ik het zelf ook wel, hoe langer zo'n koe meegaat, hoe meer aardigheid krijg je aan de koe. Nog eens een zo mooi. Ja, Christa, dat is een mooie kool. Dit is zichzelf al mooi staan, heel attent. In Gietsjerk staat een fokstal van CRV, de coöperatieve rundveeverbeteraar. Hier staan mooi de beste en duurste bollen van de vrouwt. En daarom gelden de strenge hygiëneregels. Een ziekte meeslepen zou een ramp wezen. En je naar binnen rennen is net helemaal zonder gevaar. Nou, je moet eigenlijk net benauwd worden. Je moet respect hebben. Dat is het allerbelangrijkste. Je moet altijd om jezelf denken en om je collega's. We vangen sperma van bollen, dat is het werk in principe. Elke dag dirigeren deze twee mannen met lange touwen achter dikke pijlen de bollen op een kunstkoop. Een goede beurt van topboller Rocky, die maar 4 hier is, levert €20.000 onziet op. Per sprong, hè? En dat presteert er om een dag. Ier in, ier uit. Het is net een jongen, maar Rocky is in gewicht in Goudwurg. En ze rennen er hier meer om. Maar. Goed zo. Wordt zo'n bolle nooit lelijk als je er al lookst? En net hoop ik. Dan ga ik aan de kant. Nee, maar dat kan je me Nee, maar voorstellen. je moet altijd rustig blijven. Moest hem denken. Als wij kijken, worden we die bollen niet kijken. Joerte daar willen wij naar een efficiënte levensproductie van de koe. Dus, en wat houdt dat in? Nou, zelfs een goede productie. Maar net alleen nog productie. Die koe die moet ik gezond leven. En die moet oud worden, zodat er een goede levensproductie heeft. En dan ik nog lijst met net extreem soort voer. Dus die voerefficiëntie die wordt steeds belangrijker. Om uiteindelijk de boer te helpen om concurrerend te blijven in de wereld. En daarbij worden de nieuwste technieken ingezet, die van DNA-onderzoek koppelen aan big data, genomics neemt. Hier hebben we dus een aantal bollen staan die zijn al wat ouder. Een aantal vakbollen zitten erbij. Maar de oudere genomic bollen, de bollen dat zijn al hele knapen vanzelf. We hebben een Rocky die is dit. Dat is al een bol van zo'n 4 hier. Die krijgt ergens dit hier, krijgt die dochters ondermaken en daarmee zeg maar de genetische potentie wordt op basis van dochters inschatten. Maar hier hebben we dus ik een aantal bollen staan, dat ben ik genomics bollen. Nou, die ben ongeveer een jaar. Nou, die hebben nog helemaal geen dochterinformatie, dus daar weten we qua dochters nog helemaal niks van. Maar omdat we dus al hun DNA-profielen hebben, hebben we dus al een behoorlijk betrouwbare inschatting van hoe goed zij het aangaan. En op ierbasis testen we op DNA-profielen zo'n 3000 bollen. En we zetten er maximaal maar 60 in. Dus dat is een hele scherpe selectie, dus de echte top van de bollen die komt hier maar te staan. Technisch is het al lang mogelijk een koe te verhoren terug op DNA-niveau in te griepen. De vraag is of de melkveehouderij er ook denkt. Wat de laatste tijd ontwikkelingen binnen is over gene editing.
Waarbij dus op bepaalde stukjes van het DNA van beesten iets aanpassen. Om zeg maar, die om genetische defecten eruit te halen. Of om bijvoorbeeld ervoor te zorgen dat je geen wand meer krijgt, dus hoornloze muizen. Dus dat soort technieken die binnen in ontwikkeling. Maar dat is nog wel echt in onderzoek. Hè. Dus dat soort dingen daar houden wij ons nu net mee bezig. Maar als het in de toekomst mogelijk is, ja, dan moeten we daar absoluut goed in uitdenken. Uiteindelijk moet ik de politiek erover beslissen. Als die genetische defecten maar ziekten te maken hebben, ja, dan kan het best wezen dat de politiek toch zegt van ja, voor deze gevallen zou het toch wel kunnen. En ja, dan is het uiteindelijk wel belangrijk om te schakelen. Voorlopig ziet het CRV optimalisering van het vee en de veestapel in een orenrichting. Het insemineren van alle kei, met sperma van topbollen en het je langs de tijd hoorn. Oh, rustig. Daar komt hier met het bedrijf hier op Werpsterhoeken bij Wurdum een nieuw kernvakbedrijf voor de productie van embryo's. Wat we daar deel zetten is een gebouw om een heel soort pinken, toppinken te houden. He, dus die echt voorselecteerd worden op die DNA-profielen. Zodat we echt maar de top werken. En de bedoeling is om bijvoorbeeld volgend jaar al over de 10.000 embryo's te produceren. Aan de ene kant hebben we die aantal nodig om echt top genomic bollen te produceren. Aan de andere kant zorgen we dat de vraag naar embryo's stap voor stap omheen gaat. Dus de standaard daar is kunstmatige inseminatie. Met dus een veehouder riet die spermabroek van bepaalde bollen. Maar dan krijg je alleen nog het genetische materiaal van de huid. En met een embryo krijg je die van de huid en de mem. Dus als je je veestapel verbeteren willen, ja, dan maak je een volle grotere klap met embryo's. Omdat je dan gewoon sneller op een heel hoog niveau zit. En als je dan weer zorgt van ja, in de tijd van een lege melkprijs, ja, dan is het gewoon enorm belangrijk om technisch goed te draaien. Embryo's produceren op basis van genomics is al net nij meer. Julius Cupers uit het Heidenskip pioniert er al langer mee en boekte goede successen met zilver. In 86 ben we via de ruilverkaveling gekomen. We zitten eerst verderop in het Heidenskip op een boerderij. Last van de heup? Ja, best last. Heel juni dan komt er een naaien in. Zilver is het mooie verhaal eigenlijk begonnen. Want zilver die komt uit Arend Jabber. En Arend Jabber hebben we als embryo gekocht in Amerika. Toen de genomics opkwam, hebben we zilver als eerste testen laten. En dat we hier 14 van de hoogste in de wereld. En hij heeft een tijdje nummer 1 van Europa geweest. Ja, hij is hier wel de baas. En er is ook wel eens een keltje die hier geboren is, dat er wat te snel is, dat we nog net een pad hebben. Maar dan stiet is het er altijd bij en dan slikt het voetpakker uit. Ja? Ja. Dit is de baas in de koppel. En daar ben een 20 bonen van naar de kei gegaan. En we hebben er 400 embryo's uithalen. We hebben een 200 van verkocht. En op verschillende veilingen 4 kookjelens verkocht voor bestgeld. Hoeveel het er van die verdienen? Nou ja, dan moet ik even rekenen. Ik denk dat die embryo's tussen de 400 en de 1000 verdiend winnen. En 4 keltjes, ja, een goede 15.000 denk ik het stek. En de boltjes, een 20 bollen, ja, dat zal tussen de 3 en 10.000 wezen. Maar het had ik wel genoeg kosten. Maar dit heeft een berg geld opleveren. Ja, we hebben wel embryo's gekocht voor 3.000 euro en een 16, dan ben je net drachtig. Dus je moet ik af en toe in hebben die geld opbrengt.
ja, ik denk van we kunnen wel melken, maar het is ook wel mooi om er wat extra om te verzinnen. En we hebben er altijd wel een soort plezier in. En we dachten, als we dan wat beter vakmateriaal bij kopen, dan kunnen we wat extra verzinnen. En het is een hobby. Hoe vaak is het zo'n co-embryo's helly? Om de 4 weken kan je ongeveer spelen. 5, 6 weken. Deze embryo's die zijn in principe verkocht aan een Duitse KI. Die heeft er ook 5 Baufinder embryo's hand. Baufinder is een topbol of een CRV, maar die test op Duitse basis ook best. En die KI wil graag nog wel 5 of 10 embryo's hebben. De top moet je hebben en die brengt geld op. En het iets onder de top, nou die hoeft al niet meer. Dus het is het ziekje naar het gouden keel eigenlijk. Ja, want het gaat echt om de toppers te krijgen. De KI's die nemen steeds minder bol, maar die willen alleen nog de top en daar was ik best van betalen. En je ziek je hier naar top. Kijk. Ja, dat probeer je wel. Ik denk net dat er een heel soort in zit, want dan is wel meer al vond. Ik weet nog wel dat vroeger op stal al die Friese keis dingen. Lietse, dubbele kei. En toen de eerste Amerikaan kwamen, nou, die joegen dreksvolle met melken, dan ben je gauw om. Er ben toen wel een club geweest die dacht van we moeten de Friese kei in stand houden en dit is alles. Maar die ben letterlijk al wel omgegaan. 10. 10 embryo's? Ja, in 3 jaar zijn er. Bobbeslag. Ja, dit is een mooi resultaat. Waarom naar de pleats van Boyen en zoon Pieter de Boer. Ik had een veestapel vindt voor een grutpad zijn oorsprong in uit Amerika importeerde embryo's. Maar hoe zucht, in vergelijking met uw mem, de ideale ko van de 50er jaren, haar een ideale ko 2016 eruit? Het is wel handig voor de kei als ze goed bouwd binnen. Hè. Krijg op mijn meesken, dat je makkelijk rennen kan. En dat je net te binnen, hè. Net te groot, net te liets. En aan de andere kant, dat vind ik het ook fijn. Dat is een hele mooie ko, mooie melkko. Ja, ik heb een beetje, dat is wat hobby voor u, hè, dat wij een hele mooie ko, dat jouwt dus arbeidsplezier. Hè, dat vinden we mooi. Dat is een mooie ko, die shut er heel mooi melktypisch uit. Mooie kop, mooi attent. Dus we wie ik wel zoen, dat weet je net, maar dat die een ko van 4.000 of 4.000 liter. Maar nu ga je kei die jou 2 keer volle en die ben misschien nog wel zoender dan toen. Omdat we dus vol meer witten van die kei. De puzzel is iets groter worden, maar het is een hele leuke puzzel. Hè?